toevallig? Krijg je ook zo'n nieuw? Ook zo'n nieuw hoes, joh. Oh, nou, dan heb ik wel direct de gooien. Want hoeveelste hoes van Heehoed is van nog? Tweede blok, het tweede hoes. De tweede blok, het tweede hoes. Wie stonden als 8 uur bijeen? Ja, Nou, dan zal ik ook eerst eens even allebei een handje geven. Ja, Hoi. die was. kiek Hoi. elke avond naar u. We reden hier net door de straat. Ja. En we koesten eigenlijk de ogen 9 uur toen we dat zogen. Dat wordt er gewoon voor gezet. Ja, 30 centimeter. Op die manier kan ze dus een hoes ook renoveren. Ja. En ja, renoveren, isoleren. Compleet pakket. Alsof het hoes eigenlijk gewoon een neerjeske aangedaan wordt. Ja, zo kan ze het nemen, ja. Ja. Hoe lang woont je hier al? 50 jaar. 50 jaar? 51. Godsamme, wat een tijd. Eindelijk isolatie. Nee, maar ik heb wel eens gehoord van dat ze de spouwmoer opnieuw vol spuiten met grij of zo. Maar zit hier dan geen spouw in of zo? Er zit wel een spouw in, maar die is niet volgeblazen. Er zit niks in het spouw. Nee, sommige mensen hebben het zelf gedaan. Ja? Laten doen. Ja, laten doen. Maar wij hadden er nog geen interesse in. En zien dit koopwoningen Dat is of een huurwoning, ja. huurwoningen? Een blok waar iemand een hoes gekocht heeft, dat kan ze ook zien. Dat blok heet niet mee. Die doen ze niet mee. Maar dan krijg je dus dadelijk dat er in een blok bijvoorbeeld 1 hoes niet meegenomen wordt en de rest wel? Dan gaat een blok ook niet door. Gaat de complete renovatie niet door. Dat kan ze zien ergens anders. Er zit een koopwoning tussen. En dan, dan gaat het niet door. Want we weer compleet van het gas afgesloten. Hè? Dan komen de unit in de tuin te staan. Die dus zorgt voor de beluchting, ontluchting, dus mechanische ventilatie. Ja. En de elektra. En de verwarming. Dus 0 op de meter, zoals ze het noemen. Wist je van tevoren dat dit koos? Nee. Met die panelen? Nee, compleet 100% zelf de zaak regelen, nee. Maf, hè? Ja, het is... er schijnen geleerde mensen aan gerekend te hebben, dus dat het moet kloppen. Anders gaat zo'n project natuurlijk niet door met de nodige subsidie van het Rijk en Limburg. En je kunt gewoon in het hoes blijven wonen, terwijl dat... Ja. Alleen als de asbest verwijderd wordt, dan moeten we even het hoes uit. Oh. En waar zoet dat dan? Overal op complete dak. Tussen de latijnen, of hoe noemen ze dat? Tussen de balken. Ja, tussen de balken zo'n breie elementjes. Asbest of eterniet, of je noemt ze Ah, die ja, noemt ja. dat vroeger. Asbest. Ja, vroeger Ja. noemden ze het niet, maar er zit asbest in. Dus, en dan mogen we even, moeten we de woning uit. Maar dat is een halve dag. En dan dadelijk zien die huisjes weer gewoon als nee. Ja. Ja, ik kan ze zien in het eerste blok, die eerste 3 woningen, die is klaar. Dat is toch gans achter? Dat is de laatste stroot. Dit noemen ze de veerstrutjes, maar dat is de laatste stroot. Want dit noemen ze de De veerstrutjes. veerstrutjes, ja. Nou snap ik waar de naam van afkomt. Het zien veerstroten, denk ik. Ja. Via doorlopende stroot. Vroeger was het doorlopend, joh. Ja. En door is misschien ook de naam van Door is de afgekomen. naam gekomen. Nou kan ze er wel door. Ben, heb je het goed in beeld gehad hoe het er nou precies uitziet? Die voorzet... Voorzetwand. De voorzetwand. Gevel. Ja. Ja, vanmorgen hebben ze de cousine eruit gehaald. Nou, en binnen een oor stonden de 2 gevels tot ik aan. Vastgeschroefd en wel. En dan maken ze beugels tegen de Alde Moor. Ja. En dan laten ze de inzak. Ik vind het ongelooflijk. Ja, het is knap. En sinds wanneer weet je dat ze dit gingen doen? Nou, sinds eigenlijk een jaar. Ja. Ze hebben ons eerst over de streep moeten trekken natuurlijk. Of voor mij hoe dat doen. En als 74% van de mensen mij deden, zou het project doorgaan. Anders was het technisch of priestechnisch niet En haalbaar. wie gaat dat dan? Ga je ze dan met de buren overleggen? Ja, met de stroot. We hebben een goede stroot, we hebben goede Ja. buren. Dus zo. Ja, Doen we zien, met, ja of nee? bijeengekomen door Ja, het, er waren diverse bijeenkomsten van de BAM. Om ons te overtuigen en te zeggen van wie en wat gaat het weren. Wat kunnen we op ons af. En toen hebben we ja gezegd.
Hey, nou krijg je dus eigenlijk dadelijk een soort van huisje. Met ander glas, andere cuisine, een andere gevel. Nou, de cuisines zien hetzelfde. De afmetingen zijn hetzelfde gebleven. Het zijn kunststofcuisine. Die hadden al kunststofcuisine. Oh, zo. Alleen is dit 3 dubbel glas. Dus iets meer geïsoleerd als voorheen. Is het ook, maar zien het ook levensloopbestendige huisjes? Nee. Die 50 jaar oud zijn, nee. Dus je moet nog gewoon naar boven toe, richting sloopkamer? Ja. Maar je ziet allebei nog goed? Ja. We zien nog mobiel. Nog wel. We hebben wel allebei 2 nieuwe knieën. Allebei? Ja. Dat zien er 4 dus? Ja. Daar zit een heel kapitaal in ons huis. Hoe gaat dat tegenwoordig, een nieuwe knie? Ik heb gehoord dat ze dezelfde dag alweer aan de fysiotherapie hebben. Ja, maar dat was nog Vierde niet. dagen. In ons geval niet. Zo gauw als ze op krukken kan lopen, de trap op, moet ze naar huis. En dat was weer de 2e, 3e dag eigenlijk. Zo gauw mogelijk bewegen, hè. En dat is, ja, vroeger zeiden ze van rustig. Maar een week wachten. Nee, nou is het meteen eruit. Ongelooflijk. Ja. En dat is bij allebei de knieën, is dat goed gegaan? Ik zat de eerste keer na 4 weken al op de fiets. En wie ging het bij jeugd? 6 weken. 6 weken? Ja. Prima. Ongelooflijk. Ja. Maar ja. ook ongelooflijk dat je allebei 2 nieuwe knieën. Ja. Te veel Ik heb gedaan, toen al hè? leren koken toen heb. Met de knieën zo. Elk nadeel heeft zijn voordeel. Ja, want toen ging het dus echt niet. En toen moest hij aan de gang. Ja. Te lang staan in de keuken. Maar dan komt het naar de kamer. Wie moet dit en wie lang moet dit? En dan zei je van zo, lang, ja. zodat het water niet aan liet branden. Ja. Ja. En is dat nadat moeder weer mobiel was, is dat teruggedraaid of kook je? Helaas. Oh, dus je kookt nou niet meer? Nee. Oh, dan was het toch niet zo'n geslaagd project? Ja, dat had ik wel gehoord. Is, Helaas. maar Nou ja, kozen het wel? Ja. Ja, dat ging goed. Hey, maar je woont hier dus al ruim 50 jaar? Ja. 67. Ziet je allebei van dorp? Nee. Ik ben van Blierik. Ik ben daar al zoiets te huren, ja. Wortelenpin. Wacht even. Ja, En ik ben van Deurne. van Deurne. Ja. Dan heb je meer aan de taal gedaan dan... Ja, dat heb ik geleerd van hem. Want ik sprak gewoon Nederlands. Ja. Komt er een beetje tussen dan in Helder, als ze van Blierik hier naartoe komt? We waren steeds goed geïntegreerd. Hè. Ja? Geen probleem. En waarom van Blierik naar Helder? Ik werkte in Blierik op de buizenfabriek en die ging toen van Kassen naar Helden. Radiatorenfabriek. En toen ben ik meegegaan en toen ingeschreven in een huis. En binnen een paar maanden stonden die Direct? klaar. Direct. Hoefde niet op de wachtlijst te staan, kost direct. Splinter niet toen? Toen was het Splinter nee, ja. En dat is de enigste van de 2 blokken die dus er nog in wonen. Het is ongelooflijk dat ze toen zomaar een zijn huis hadden. Dat is Ja. Tegenwoordig is dat Toen ondenkbaar. waren hè? meerdere mensen die bij mij op de buizenfabriek werkten, die hier nog steeds wonen. Die ook jagers hadden. Wat maakt deze buurt dan zo leuk om te wonen? Je zegt, we hebben een leuk struitje. Ja. Ja, heel hecht. Ja? Ja. Probeer eens onder woorden te brengen. Wat maakt het hecht? Nou, de kind gewoon aankloppen als er wat is. Gewoon Behulpzaam. een prutje maken. We komen niet elke dag bij elkaar over de vloer. Maar Hoef ik het is niet. toch... ja. En hessen het dan vooral over de mensen die al wat ouder zien? Of woont er ook nog jong spul hier in de straat? Ja, er woont toch wel iets jongeren, maar over het algemeen toch onze leeftijd. Zo rond de 40, 50, 60 plus. 70. Oh ja, dat is Maar- nog 70. Maar dan is het verloop dus niet zo heel groot hier. In de zin van dat er veel verkocht wordt. Of... In het verleden wel. Er zijn er veel mensen die op een gegeven moment een eigen huis zien gewoon kopen. Waarom heb jij dat nooit gedaan? Ik had niks met de nou bak. Ik kom zelf uit de bouw van vroeger.
Maar ik had er niks met. Ik dacht, wat moet ik ermee? Ik koen gooien, ik weet wat ik elke maand neertel aan huurpenningen. Klaar. Tot volle tevredenheid. Kijk, als er nou slechte buren had gehad, of iemand met een orkestje nemen, dan was het wel anders geweest. Hè? Maar nee, maar volle tevredenheid. Wanneer moet het nou gaan kloor zien? Let's december zou het klaar moeten zien, maar ik denk dat we met Kerstmis nog in de rot zitten. Want de zus zeggen, het is alleen de buitenkant, hè? Ja, maar dat binnen ook afgekeken. Moet binnen ook verder afgetimmerd weer, hè? Want ik is cousine komt 30 centimeter naar voren, dus we krijgen vensterbanken van 50 centimeter. Oh, natuurlijk, ja, dat wil. Ja. En dat moet dus allemaal afgetimmerd weer. Boven op de zolder komen leidingen te lopen. Dan moeten leidingen naar elke sloopkamer, naar de badkamer, naar het toilet. Voor de aan- en afvoer van de luchtregeling. En de cv-ketel er weer bovenaan gekoppeld en dan wordt hij aangesloten op de unit. Maar één ding, als het echt hard giet vrezen, dan kan dit gewoon doorgaan, want dit heeft met metselen niks te maken. Nee. Daarom, als het de volgende week maar niet gaat regenen, want dan zitten we denk ik in de prijzen. Regen kunnen we dus niet hebben, maar als het een beetje gaat vriezen, daar hebben die mannen geen problemen mee. Want er moet geen vocht tussen komen of zo? Ja, maar kijk, die daken liggen open, hè, dus liggen dat loopt het erachter. Er loopt zeil in, dus dat hebben ze nou wel dermate dichtgetimmerd een beetje, maar het moet niet gewoon hozen, want de volgende week zien we weer aan de buurt dat de daak eraf gaat. En de schoorstenen gewoon eraf. Ik blief het een fantastisch principe vinden. Ook als ze hier de ziegevel. Ja, Ben, je filmt nu toevallig net de goede kant op. De zijgevel van het huis, die beugels. De staat heel klaar, de ziegevel. Ja. En daar hangt ze dan gewoon in de gevel in. Ja, en de staat, hè. Als je kijkt onder op de gevel, zitten beugels op en de staat erop. Zijgevels door en onder. Bizar. Ja, 2 ijsjes en hij is dicht op zijn kant.